Goejoen, welkom bij het Koetjesjournaal. Welkom vanuit Jennewoord. Ja, en van de morgen, wie het vanzelfs de vraag. Zou het Olivier wel troggen? Zit er wel genoeg wien? Het antwoord is ja, dus die wel degelijk genoeg wien. Er waard gewoon zield en dus hebben we een winnaar. En daar, hoe die wedstrijd, zullen we vanzelfs nijpraten. Hier onboord van de Gaasterland. En waar zit er dan Olivier aan tafel? Wat te denken van de regerend kampioen binnen de SKS. Skipper van het Heerenveen, Pieter Brouwer. Tjalling van den Berg, de man die het keertsen sa rigoureus hervormje wil. De boenscoach bij het keertsen, de turngoeroe. Hij zal mij praten. Wat zal hij misschien wel veroordelen willen binnen het Koetjesziel? We hebben zelfs het wedstrijdverslag van Eelke Lok. We hebben muziek van de Howdy Boys. En we hebben vanzelfs uw eigen Freuds idool, Klaas Jonsma. Stellen dat je misschien wel het mooiste plakje hebt van de middag? Nou, ik denk het wel. ik ben er snel op tijd bij. Dus ik denk wel dat dat even moet gebeuren natuurlijk. Hè. Gisteren is het niet gebeurd, maar vandaag wil ik mooi vooraan zitten. Hoe laat wien jou hier op het terras? Nou, een half uur geleden. Dus dat wie half 12, kwartier rolven? Ja. Maar we zijn zelf ook met de sloep wel hier geweest vorig jaar. Maar toen lagen we aan de overkant. Maar toen waren we verkeerd een dag eerder. Toen was het in de Veenhoop in plaats van hier. En we vonden het al zo rustig. Dus toen kwamen we bij de brug. Ik zeg, zou er in het water gevallen zijn? Maar toen kwamen ze net binnen allemaal bij de Veenhoop. Dus toen zaten we verkeerd hier. Ja, heren Olivier, welkom hier aan boord van de Gaasterland. Ja, we jij kreeg die vrouw praten en Klaas door toch van, oh jee, fataal verzin. Ja, dat kon mij ook wel eens. Ja, ik droom ervan. Ik steen ik op een veenhoop, dus we ben die skip al een jaar. Want die redt toch inhaalwedstrijd. En dat, nou ja, zulke dingen beleef je. En dat hij Pieter mij maakt, of net? Nou, juist zoeken de prijs even ophalen. En toen zei Jimmy, dat is na een week een man die pas. Ik zei dat Jimmy, ik wil het vertellen mocht. Hey, normaal gesproken is het hier altijd een start van de wal. Oh, je hoort wie het net zei, wie een sleep staat. Waarom wie dat, Klaas? Nou, het zie je een rug in de wind op uit de lange sletten bij. En dus dan moest voor het begin te laveren naast de terras losgooien. Nou, dat kan helemaal niet. Omdat er alle schepen bij elkaar binnen. Dus dan wordt dat een nog grotere band dat we ooit in de wedstrijd even een momentje zien hebben. Ja. En dat voort bij de start. Prachtig voor het publiek, maar totaal onmogelijk. Ja? Pieter, is sleepstaat, is dat wat of moeten ze er gaan weer mee ophoren? Nee, die sleepstaat, dat markeerde helemaal niks aan. Maar het wordt wel ook griezelig lang. Ja, de PK's winnen op volgens mij. Maar dat is, nee, ja goed, dat vond ik wel lang worden. Makelaar, daar gaat via de wedstrijd net om. Ik bedoel, geloof wie, er ging vanmorgen al redelijk een discussie over hoe het verhaal van de laatste skippen. Van, nou ja, we moeten cruisen op Zondermaar en komt het dan wel kleren? Nou, dat gebeurde geloof ik net. Dus we konden al je de volgende sleet in zielen. En dat, ja, je weet het gewoon, als je de ene dag in het begin bent en dan hij de andere dag op Jennewoord, ben je bij de laatste zongen. Ja. En dat is gewoon een gegeven. En daar moet je mee omgaan. Ja. Tjalling van den Berg, ja, morgen zelfs de PC, Joert het scootje zien. Heeft de hele dag ik mooi was met het wedstrijdboordje. En van de morgen ik even zien op het scootje van het Heerenveen. Even praten zelfs met de skipper. Waar heet het dan hoor, als landrot zijnde? Nou ja, als landrot heb je het Heerenveen gevoel. En dat is het pompenbeleid gevoel van Heerenveen. Samen. Elkaar stiepje, elkaar werken. En ik heb hem even een extra schouderklopje, jong, voor als skipper. Ja? Ja. Want u bent een fan supporter. Ja, ik ben alles wat maar Heerenveen en sporten matchen, dat ben ik supporter van. Oké, ja. Nou dat is heel duidelijk. Eelke, wie trouwens een mooie zielerij eigenlijk van de middag, want dan zie je het vanzelf in Kruisraak in.
Nee, dus wie het net een mooie schilderij. Dus schilderij, je hebt een kruisraking te zitten. En die commissie hier best de route zal eens kennen dat ze in de lange sleer dat we delen weer jongen in. Want zag je het op die manier ongeveer batten. Maar het beeld weer net oors als wat ik hem snel laten stel. En dat ken dadelijk wel even. Dit is de Saône-Mar, daar is een per vleugjesoer. En dan lezen die skippen daar al jaar in de lange sleer. En die worden dan starig wij die Saône-Mar oplutsen. Om eens te zien hoe je scootjes zullen kennen. Ja, en dan moet ze op die Saône-Mar, dan moet ze de Volkensleert in, dan moet ze naar een tonneta, dan moet ze trodde oele krieten, var het hotel langs in het ziekenhuis, is in Saône hier net gebeurd en dan weer waarom naar de Saône-Mar en die mooie lange sleer, die had ik gewoon lisselen. Nou, het stadskort zal haast wezen, de haan omheug en dan kan het los en dan moeten die 14 turen omheug gedraaid worden. En dat is voor zelfs een fantastisch gezicht en een werk van die bemanningsleden dat is ongelooflijk. Maar hier is het toch mooi, alle 14 op een regen keurig vallen qua. Maar ja, zat ze daar bij jou aan het draaien binnen. Dan ga je nog wel even tijd nodig om het omheug te draaien. En die man daarachter zei ik al van, ken het net wat harder. Nou, Ljouwert het rekken dus iets wat voort. En dat betekent dat de snits mooi voortkomen kennen zo. Maar er kwam er in feite alweer achterom in die Volkensleer. Nou, snits mooi eerst om de tonnen, gliert voort. Ja, er zit dus geen kruisrak in. Dus je kan gewoon weer een beetje heel wien weer waarom. En daar komt Ljouwert dan achteraan. Die houdt stegen dreig. En daar komt in de 14 jouwer. En dan komt het heule spultje in die zoeken en in die Volkensleer. En eigenlijk gebeurde er helemaal niks. Helemaal niks. Tot we weer omwien in de oelekrieten. Prachtig, hè? De zon achter hier hebben we dit net west. En nou weer San, Bieltje, meidje. Ja, dat is werkelijk schitterend. Nou, snits dus eerst een beton en dan van het hotel. Met dat zeiloer en dat dier douwen even wat te traag. Ik moet in alle eerlijkheid zeggen, maar het wie net best. Want daar komt Jouwer al aan en die doekt achter Ljouwert los en die gaat naar onderen. En Ljouwert gaat naar boven. En die narret daar om het leven, die man. En zo wint Jouwer dus deze wedstrijd. Nou, daar komen de orenman aan. Er is al je wild en drok daar. En de skip en die rijdt je hultiet meer in elkaar en in elkaar en in elkaar en in elkaar en in elkaar. Daar komt Pieter Brouwer tussen en die wil eigenlijk ruimte hebben van Pieter Meter en dat krijgt er net. En er is geen ruimte meer, want er zitten dan meer skippen omheen. En in die hele Siebersleert, die weer een vervlokte sleert van de skippersjoerd. Want er zou nog volle en volle meer gebeuren. Dit badden dan in de eerste route. En er komt wel eens eens in Jereveen en dan komen ze weer om. En dan moeten ze om het eilandje van Philips heen. En dan ziek je ze hun paard weer gewoon. En daarna is de wedstrijd weer helemaal geen wedstrijd meer. Dus de wedstrijd weer eigenlijk gewoon in de Siebersleert elkaar even voortdrukken. En dan kon je voortkomen. Nou, dit weer dan de groep die het werd lang war en Lemmer zakjes zoen. En Eldert Meter, ja, die houden eigenlijk goed stand in deze wedstrijd. Waarin Jouwer dus intussen voorop kwam weer. We hadden net in beeld, maar hij ging dus onder Snits langs. En hij lei voorop Dirk-Jan Rijnga. En dan komt Snits erachteraan. En die hier een gigantische voorsprong op de rest van het veld. Maar die ziet elkaar zo verschrikkelijk te klimmen dat net in een kant uit koers. Jammer, zo dicht zitten ze dan bij elkaar. Maar dan ben we in de Volkensleer en er gebeurt helemaal niks. Ze zielen gewoon achter elkaar om. Dan even om de tonnen en dan weer om. En pas als ze dan in de oerkrieten binnen, ja, dan druwen ze weer op elkaar. En dan komen ze de bocht om bij het hotel. Het allerhande meesten zitten te zien. Die vinden dat prachtig zelfs op de scène. En die scootjes die klingen me alleen maar zien elkaar aan. Ik let even aan je oor hoe dit al hier gaat. Ja, de protestvlaggen bij Langwaard, die wordt naar voren sjouwd. En Lemmer wordt er uitgeprotesteerd, maar die bent toch laatste worden. Dus dat hier geen enkele doel. Maar klingen. Pieter Brouwer, shot vooruit. Dan maakt Hine. De haast met Gieks in de kop. Alco begint te razen. En dan komt wat zijn er ik nog aan. Die matten dan naar boven. Die helje de puts boppen wetter. Die puts is broekt van het remjen. En die beziek je achter de hele mannen aan te gaan. Lang wat ertussen. Leidt Zuidwesthoeken ertussen. Del leidt Drachten. Del leidt Jereveen nog onder. Del leidt Lemmer nog onder. Stop je, zei Terke Klaas. En dan zitten hele mannen al haast in het eigen hoeske van Philips. Nou, saffelen rond de ieder dus in Jennewoord. En dat je maar goed nog bij elkaar omklimmen, dan moet je sanon aan de autobahn of de putsen op boord gaan om de zaak even wat auto remmen. Want dan kom je enkel pas weer in het gareel. Waar mag je heen? Wat mag je dwaan? Die kant maar uit. Dan komt het goed.
En zo liep het dat boven de biemen. Een prachtig gezicht van 8 koetsjes daar in de eind. Die het al je mijlkoor aan het prutsen binnen. Maar voorop had ze er geen enkel zicht op. Want de Jouwer leidt voor en Snits leidt erachter. En die de heulen met je zaal achter elkaar aanzielt. En Snits had het net eerst meer bezocht. Dus ik net dichterbij kwam. Dan komen die oren rijden. Jouwer, Jennewoord, Bolzert en Huzem. Die had mooi stand. En die zullen dan vechtje om het treddenplakje. En dat zal uiteindelijk volgens mij Bolzert nog worden. Hier is Heerenveen. Die gaat boven Drachtenland. Die is uit die Griebers vijrekken. En dat betekent dat Heerenveen dan even los kan. Want dan scoort je Drachten van jou. Die hele mannen gaat nog hoe Drachten heen. Maar dan komt dan Nick Kleer. En bij de finish, ja, daar gooien ze dan één keer het zeiloer bij de Jouwer. En dan Marchien, dat je vooruit komen naar de finish. Maar ze weten al lang dat ze won gaan natuurlijk. Er is helemaal niet meer aan de hand. Het is volstrekt overdreven, zat Hans Meetsma hier aan die vakleiders kwam. Want er gebeurt helemaal niks meer. Er is geen centje pijn meer. De Jouwer wordt gewoon de winnaar van deze wedstrijd. En dat weten die man al langer als een jaloer van het deze wedstrijd te aan eind kwam. Maar de vreugde is er natuurlijk net minder om. Nou, Snits is dus tweede en dan komt het tweede groepje er aan. Dat is Ljouwert. Daar zit achter Jennewoord. En daar zit achter Bolzert. En Bolzert is dus uit die verdrukking bij van de eerste route Hulndal naar voren kwam. En eindigt uiteindelijk op het tweede plak. Monterhenne, jongens. Dit beeld is voort en de mar is volle bedder. De uitslag van hier op Jennewoord. Ian dus de Jouwer met Dirk-Jan Rijenga op het tweede plak. Snits met Douwe Visser. Treien Bolzert. Fjouwer Jennewoord. 4 Ljouwert. 6 Heerenveen. Zoon Huzem. 8 de hele mannen met Berit Mink. 9 de Zuidwesthoeken. 10 Drachten. Olve Grauw. 12 Woordzijn. 13 Langwaar. En 14 alweer de Lemmer. Dan naar het klassement. Hoe 2 wedstrijden. Want juist ging het immers net terug. Na 2 wedstrijden onder leiding Snits, Douwe Visser, 2 keer een tweede plak. Dat betekent 4 punten. Tweede de Jouwer, 3 Jennewoord, 4 de hele mannen, 5 Grauw, 6 Bolzert, Zoon de regerend kampioen, het Heerenveen met Pieter Brouwer, 8 Zuidwesthoeken, 9 Ljouwert, 10 Drachten, Olve Huzem, 12 Langwaar, 13 Woordzijn. En op het laatste plak, met 28 punten, is het de Lemmer. Eerst maar even naar de reactie van Dirk-Jan Rijenga. De eerste overwinning van hem in 2011. Hoe ben je eigenlijk Snits voorbij gekomen? Eronder langs? Ja, we zitten hier Oelekrieder terug in het hoekje om, zie je Jipping. En toen zag een Snits en Lauwe de hege kant op. En we hier een gatje achteruit. Toen zeiden we nou even troskader de leger onder terug. En we daar het windje oppakken kennen en dan op die gijpen, dan is het clear. En dat slagen ik geweldig mooi. Dat toen we het hoekje om kwamen, lijnen we de krek voor. En hier nu het allemaal te pakken. En toen weer die in, hè? Nou, toen weer het even heel goed omzien wat er gebeurt. En de goede wien in de gaten houden. Nou, dan je dan geen fouten, meidje. En net echt pech hebben met de wien, ja, dan komt het goed, ja. Je bent een heel wieskip. Ja, blijkbaar, ja. Dat idee hebben we zelf nog net, maar ik doe het wie het was, ja. Want je bent hier eigenlijk nooit op Jennewoord. Nee, we hebben wel een paar keer er dichtbij zitten. Maar ja, de loting dat ik een hoop natuurlijk. En dat geluk je hier een week mee, maar dit is al een heel mooi eerste plakje. Ja, maar het moest blijven zoals het net achterin zie, te zwitten. Ik heb er net volle van mij gekregen, maar ik heb wel wat verhalen, ja. Dus ik ben erg blij dat ik daar net zie het, ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, een gelukkige Dirk-Jan Rijenga. Pieter Brouwer, we zien correct naar het wedstrijdverslag. En de meesten thuis koen alleen nog maar elke lok jaren. Ik hoe die wel jaren. En dus is wat een zootje. Ja. Dat weet ik. Dat weet ik, ja. Ja, hier willen we überhaupt wat met mijn ziel te krijgen? Nou, op een bepaald moment dat vierde ziekje. Dat ik gewoon zo. Er zijn gewoon mensen die houden hun net aan de regels. En dan kan je zeggen van ja, er is een plak. Ja, dat moet je wel van tevoren inschatten. En dat is misschien wel eens voor bepaalde mensen moeilijk. En, maar weet ik net zo, dat is toch ook een keer de band inkomst dat je dacht eigenlijk iedere... Ik ben nergens binnen inkomen. Oké. Je had er op een gegeven moment geen ruimte bovenin is. Iemand die houdt in wezen de wal vast. En de oren die komt, daar ken ik niet tussen. Dan moet ik daaronder. Ja. En ik weet niet best op doel. Oh, dan krijg ik dit zien even samen in band, dat scoort dus 2. Nu dacht ik, nou scoort hij direct in band. Maar dan moeten we hem helemaal waarom draaien. Ja, we zien nog wel beelden van al die krapte hier met al die scootjes bij elkaar. Maar dan zou je iets specifieker wezen, dan zou je het gewoon horen, haar net onder regels. Wat bedoelt dit mooi dan? Nou ja, vind ik, als er geen ruimte is bovenin en de lijst boord al hier, dan mag eronder. Dat die bol zit op een gegeven moment, de keer ervoor, lijn ik misschien draaien op een gegeven moment jongen elkaar. En dan bol zit gewoon eromheen en dat wie is single lock, want hij scoorde eronder del. De lemmer schoten ertussen.
Ja. En dan krijg je dus, als er geen rond is, daar is geen rond. Dus dan krijg je überhaupt onvaart. geen rond. Nee, maar dan moet je dus boetenom. Ja, maar dat weten we toch echt, maar je al. Nee, ja, maar mag dan maak je het jet dus dan dat je de boetenom gaat. En dan ben je bij de wal. Ja. En dan kan het nou wijs dat je de volle gang hebt, maar dan kan je van tevoren misschien ook wat anticiperen. Dat is wat Pieter bedoelt. Ja. Ja. Het is net op dat moment is te laat. Maar je ziet de drie skips van tevoren dat er aankomt. Dan kan je een skip voor hem. En dan krijg je op een gegeven moment, dat zei heel gek, hè? Dan krijg je op een gegeven moment 8 mensen op boven die BM uit. Nou, dan ben er 8 scooters die ben vlak bij elkaar. Nou, en dan op een gegeven moment is de wet erop. Dat is, en dan scoot alles in elkaar. En dan is het gelok van nou ja, komt de krek goed tussenuit. En Grauw die weer helemaal, ging helemaal de vernieling in. En, want die moest nog slagen doen op een zo'n maand lang waar die rekken helemaal in het labyrinth. En terug wons die dan gewoon, ja, die klappen er gewoon in. En dat mag net dwang. Of dan mag het ook uitvinden, of weet ik veel wat. Maar... En dat was eigenlijk challenge, want wij zien, daar heeft mij West de hele dag, met het wedstrijdboordje. En dan zei het, ja, Cecile, het is een soort van optocht. Daar is het zelfs een flower power, want dat voelt het al even zeer vredelievend, challenge. Ja, ik zie er even achter. En ik denk, nou, ik ga meer wat lawaai maken van wat er al gebeurde. En roepen van de onderkant. En ik vond dat ze het al heel vredelievend in op dat plakje. Ja, maar dan kist wel beginnen, alles beginnen te vlokken en te schelden. Maar dat jood op dat moment jood net zo vol. Ja. Ik tenminste dat in mijn idee er ik een beetje achter. Hè. Je mag het eek houden op die skip. Ja. En daar moet alles goed gaan. Ik ben degene die de skip in de gaten houden maat en de wal. Dat is mijn. En de oren moeten zien dat ze elk moment van als er een pakje wien, een stukje wien pakken kent, dan mag dat doen. Nou, en dat hebben wij 2 keer volgens mij hebben we het redelijk goed dingen. Want we rekenen 2 keer rekenen we in wezen heel goed te voorbij. Want we draaiden er toch nog, toen we het ziekenhuis uitkwamen, toch nog 2 keer knap bij de Sander op. Ja. Dus dan moest die concentreerd houden tot aan de laatste dag. Ja, even wat hoort jongens, want wil je thuis mij praten? Als hij een vraag voor de heren aan tafel, dan kan dat via Twitter. Excuus. En dat moet je even intikken, hashtag, gewoon een ouderwets hekje en dan Simmerolve. En zo kwam er ook een tweet binnen van Martin de Vries. En dat gaat dan over de jouwer. Zou het Jouster Scootje voor het eerst in de geschiedenis kampioen kunnen worden? Ook in Jennewoord zeiden ze weer goed. Constant is sleutelwoord. Klaas. Ja, de jouwer hier al wel 3 keer al kampioen wezen kan. Anne is een keer net worden. Nou, vanwege de spanning, denk ik, zal er zelf zeggen. En een keer vanwege de omstandigheden. En dat in met Dirk-Jan Rijenga, denk ik, 2 keer gebeurd. Nou, hij er nou aan ta. Ja. En dat skip, dat ken het. Die had bij de vluchten van de vloot. En die bemanning is goed. Nou, en Dirk-Jan Rijenga had je leergeld betalen. Dus die wordt alle keren rustiger. Als er in hele penibele situaties komt. Want dit is vanzelf kinderspel. Het lijkt het wel mooi. Maar als je op mijn windkracht 4 erop die snetse maat bij elkaar langs gieren, dan gebeurt er even wat oors. Ja. Morgen geven we pas echt los bij Terhennen. Trouwens, Pieter Brouwer, dat is wel, of Jim ben wel de regerend kampioen. 2 keer achter elkaar kampioen. Jim begon of 3 keer, excuus. Nee. Of wel 2? Nou, net achter elkaar. Nee, oké. 2 keer achter elkaar, 3 in totaal. Maar Joert als eindige, 6e eindige. Juster Geert is net terug, waar het staat. In Grauw een valse start. Te gretig, hoe verklaar je dat? Ja. Of wie het... Ja, op de eerste start er ook gewoon weer hier een perfecte start gewoon. Ja, dat zeggen ze alle mensen niet. Ik wil dan ben de size te beteerd, dus die ziet het net goed. Ja. Die size die wien net, die wien niet te gretig. Dus ik bedoel, en de tweede keer dan was er wel bij wezen, want de start is gewoon op dit moment de helft van ziel. Ja, als je bij de eerste 3 of jou bij de tonnen bent, bij de bovenste boei, als eerste, dan en dan heeft een skip wat goed rent. Dan heeft het een stuk mogelijker dan wanneer je was zien om de eerste ton heen komt. En dan kan je wel snel skip, hè. Maar dan mag je wel die horen nu voorbij. Om bij de vaarrijd te komen. En komt het ook van dat het wisseling in de bemanning heeft. Dat is het rustpunt. Klaas Boers, maar kwijt best en niet zo'n harm. Ik wil net helemaal zeggen dat Klaas nou een rustpunt is. Ja? Oh. Nee. Nou, stimulaat hard. Klaas bloed Harry. Maar het is natuurlijk dat wel saai. Ik bedoel, het is door het jouwste een ieder wat, het jouwste dezelfde bemanning. Nou ja, maar goed. Ja. Maar wat is dat niet zo'n kwijt best aan boord? Ja, dat is
dat is jammer. Waarom gaat hij dan voort? Maar die ziet Nou, nou die mooi bedrachten, hè? jongen in de 16 hier op 2 kamer en die is nou wordt aanstaan 29 en die hij zit ik wil nog wel eens even naar de zoos in. Ja, heel verstandig. En Skipper willen wel, hè? Ja. Dus waarom is dat verstandig, Charlie? Ja, en als die jonge skipper willen wel. En ik vind dat we jonge skippers nodig hebben in de toekomst. Dan moet je net altijd op één plak zitten. De beste coach is die wisselen. Klopt. En dan mag ik als huidshuizer en die jongen daar butter in. Ja. Afscheid Maar nemen. met bedrachten is dat Jasper er al en had Hij goed net op drachten schilderen. Hij kan aan denk ik wel weer omkomen. Maar dat is net de oortje en is net verkeerd. Nee, dat is heel verrijkend. Dien maar meer dat, om uit te wisselen. Want dat is in de hele sport het sleutelwoord. Kruisbestuiving. Sjubbehoren sporten, andere dingen om rijker te worden. Nou, zullen we het misschien nog even naar het is nou tijd voor muziek. En wel voor de Howdy Boys, maar de Simmerhit. Simmer. Het is jongens let licht, de zinnen maakt het oeren, het is krek, tot wat juster had verlend van de fleurigiet. De sjoksten alle meesken, gelok op volle toeren. Het is nou net zo dreig, want de zinnen maakt het blind. Simmer, in die t-shirt op stritten. Simmer, in de tuinen op het wetten. Simmer, de hele jonge boeken zitten. Ik denk net om, dit is het moment van hier. Ik denk net om, dit is het moment van hier. De vrouw op de fiets, mijn simmerjurkjes om. De blomkes en de bijtjes, het lichtpunt van de natuur. Ik krijg het water warm, ik ga mijn zwembroek bij de hand. En jongens op het terras, geeft de warmte maar net op. Simmer, in die t-shirt op stritten. Simmer, in de tuin en op het wetten. Simmer, de hele jonge boeken zitten. Ik denk net om, dit is het moment van het hier. Oh ja, ik denk net om, dit is het moment van het hier. Op streden, simmer, in de tuin en op het wetter. Simmer, de hele jonge boeken zitten. Ik denk net om, dit is het moment van het hier. Ik denk net om, dit is het moment van het hier. De Howdy Boys, maar het noemen Simmer. Ja, Simmer viel het hier echt wel een beetje onboord. Want het is hier bloedheat eigenlijk hier binnen. Het spuit het dus in de power in wij. Alsjeblieft, zo gaat dat. Maar nog even om waarom te komen, Pieter. Want na 2 wedstrijden, het is misschien wat betiert. Maar nou in het klassement, het zonder plak. Ja. Het is misschien een understatement van het hier, of van de Simmer. Maar valt dat op of mag het echt alleen nog komen? Nou, ik wil wel een paar plakjes eigen team verzet. Uiteraard. Ja, maar ja, goed, het in het oors. Het komt nog wel. Ze binnen net van die zo. Ze binnen net van die RFV. Charlie van den Berg, je bent boenscoach bij het Keertsen. En je bent eigenlijk dwang om die hele Keertsrij te hervormen. Dat maakt al hier meer amusement voor het publiek onder oren. Is het trouwens nodig om het scootjeszielerij echt een beetje te verhoren? Ja, ik vind elke sport met elke dag in het lucht houden worden om wat kan beter. En daar je de scootjes heel niks bij. En als je dat een periode net doet, dan je het altijd achteruit. Ja. Dus als coach vind ik maar je eigen sport en ik andere sporten doorlopend in het lucht zetten kunnen. Nou, wat is daar opvallend deze dag? Wat zou je als eerste
oppakken om te zeggen dat maar oors. Ja, ik ben verhoringen in jouw gaan. Er binnen genoeg. Maar dat luidt meer dat ik het in de vraag door naar de coach of naar de meesten hier om me heen. Daar heb ik een paar vragen daar. Wat is nou een kenmerk van een goede skipper? Nou, zeg het maar. Zeg het maar. Nou, ik vind gewoon dat een skipper, het Sint-Wurg, dat is zoals vroeger. Ik bedoel, ik heb nog tijden meemaken dat we gewoon 14 dagen wat zien. Dat we dat koetsjes een keer opzochten. Juist. Of is hij niet of mijn broer. Ja. En dan is je wat hebben. En dat is gigantisch verloren. Wij zijn nou eigenlijk de hele winter ermee bezig. En het eerste weekend van april, dan beginnen wij te zien. En dat gaat terug tot de bouwvak. Dus we zijn er altijd mee bezig. En je bent coach in het verhaal van dat je een ploeg meesken. En wij hebben een alf aan boord. Dat moet een eenheid worden. Juist. En dat moet een draaiende machine worden van dingen die... het is ik zou aan boord, dan mag meerdere dingen kennen. Ja. En dat moet net zo wezen dat wanneer een van de lieren bijvoorbeeld, als er iemand met een loert ondergegaan is, dan moet die jongen die pijler is en van wie nou met de rechts in de giekon zit, die moet ik even een van de knockout doen kennen. Of die moet even de halve lasten doen kennen. En dat is maar Peter, nog zei je één heel iets puntje. Maar wat ik mast is een thuisfront zo stimuleren en inspireren dat ze altijd weer €50.000 voor die opzichtje. Maar dan kan je toch nieuw materiaal krijgen. En dan moest een enorme technische kennis hebben. Ja, maar goed, dat moest ik nog opbouwen. Ja, kleer. Daar heb ik een bepaald idee bij. Ik heb maar één ding. Hè? Dus coach van hem en Jerk het verhaal om. Beter trainen. Dus dat vind ik. Trainen hem ik maar een plan. Is het ik zo dat er op snelheid getraind wordt? Ja. Want ik zit er nou te sjen. Het spul moet omheen. Nou, ik zie er een wereld van verschil hoe het omheen gaat. Ja. En ik vind dat is trainer, snelkracht. Dat doen zij heel goed. Ja. Juster en Jood weg. Nou, dat klinkt, maar dat wordt wel een eindtocht. We hebben vanmorgen even. Dat wij op een gegeven moment, dat zijn maar lietse dingen. Maar als je de nok zo heeg heeft, dan kunnen wij op een gegeven moment het hele tuig van onder nou de bob houden en in één keer doordraaien. En dan als je de nok, de gaffel te heeg heeft, dan komt het op een gegeven moment op twee treden van de hechte, komt het uit, want dan komt die nok te strak te staan. Dus dan mag onderwijs spul uit werk hebben en weer in het werk. Ja. Dus dan mag het zo deel lezen, dat is wanneer het boven bent, dat is nog 1 of 2 bij de nok van mast en dan zit het te plak. Ja. En dat is gewoon iets wat je van tevoren uitvinden moet. Ja, dus nou wie er nog wat net mij, Charlie, maar dan zou ik van, zij trainen dus begin april, dan begin je hem. Dan zou het van een beetje van, ik heb ook gewoon het hele jaar terug trainen. Dat is topsport. Altijd, dan ga je maar naar Frankrijk. Ja, dat vind ik dus. E-zielen, midden in de wind. Ja, zo wel een meter. Maar het gaat net om e-ziel, maar het gaat dan ook om snelkracht, de bemanning, trainen in de winter. Hij ik oerlees. Ik heb bijvoorbeeld een sessie gehad met Jacob Koops. Die had maar 3 vrouwen. Nou, moeilijker is het net in boord. Nou, en daar zitten dag en nacht bij elkaar. Dus een sessie van wat kun je in de winter doen? Daar vraag je om advies om dan over teambuilding een keer met elkaar te praten, de routes te nemen. Wat ben uw plannen? Ja, maar is het dan? Het is een spultje van ik zit de boet met ziel, heb ik nog 2 skippen, ontvaren horen maar. Ja. Ja. Het is net, het is voor u een vakantie, het is voor u een boeten het werk om. Ja. Is het, mijn motor van mijn schip draait, ik mag daar bijna 3.000 doden op neer. Ja. Dus ik bedoel, de Denmark een mix in. Ja. Hey, ik vind ook een beetje de controverse tussen de topsport en aan de andere kant de historie natuurlijk. En ik was toch zo, dus van, het is voor u een beetje vakantie. Nou, een beetje, het is een vakantie. Het is een vakantie. Ja. Dus, maar ze benaderen die wedstrijden toch net als nee, maar ik bedoel, er moet een combinatie zie je tussen werk, ziel, een heel soort... en winnen. Ja, nou, want ik heb alle respect voor die mensen. Dat klinkt heel eigenwijs, maar ik zou het net opbrengen kennen op een bepaald moment meer. Om altijd achterom te schakelen. Nee. Ik bedoel, boek met het verhaal om. Ik zou graag mij willen. Ik kon net eerste worden, maar ik wil wel heel graag mij doen in die strijd. En waarom, dat is voor mij de vraag, daar gaat het om. Dan kun je zelf wel aan waarom heeft een winnend scootje? Nou ja, ik draai het altijd om. Ik bedoel, in 1962 is dit scootje in de vloot kwam, het Heerenveense scootje. Dat is vanaf 1962 tot nu dat 17 keer kampioen worden. Ja. En die 17 keer is er toch 3, 4 verschillende skippers in dat bad. En dus, door heeft op een gegeven moment, als je op zo'n scootje stapt, dan moest het een eer vinden. Ja. En dan moest op een gegeven moment, krijgt iets op je schouders. Dan zei je van, nou, als dat net dorst,
Hè, als je ook geen kampioen met dit skip was, ja, dan moest je niet zelf... Moest je nooit zelf zien. ja. Dus hij heeft een winnend skip, maar hij heeft ook een winnende bemanning. Ja, die moest zelf creëren. Ja. En ja. Ik ken het alleen ik ken het. Nee, en hoe ziek is die uit? Ja, dat toch meeste kennis om je heen. Hè? Je hebt een vriendenclub en je hebt Sealers. Ik zie je altijd wel bij Sealers erbij. Juist. En ik probeer die jongens te krijgen die daar nog dan hebben. Daar ben je er streng voor? Ik ben wel streng in het verhaal van dat ze er wezen moeten. Ja. Ik kom uit Rotterdam en uit Leer en uit... Zwaar je daar een knappe dwaling krijgen, hè? Ja. Maar bedoel dat letterlijk en figuurlijk? Nou, beiden ook, ja. Maar dan zie je bijvoorbeeld Juster Ulbe Brandsma van Langwaar. En die hebben dus een bemanningslid van Roy Heiner hier te trainen. En om maar gewoon om beter te winnen. Op het laatste moment zei het Ulbe Brandsma van... Nee, ik wil hem eigenlijk net mooi hebben dat ze dan betjutten. Dat hij het eerste bemanningslid per seizoen binnen de SKS die ervan betellen krijgt. Eigenlijk zei Sto, binnen de topsport maakt dat helemaal net uit, Jalling. Dat zet die man maar gewoon mooi zielen. Ja, als je die stap maken hebt en je broek is man in de trainingen, dan moet zo'n man één keer bij een wedstrijd aan boord. Dat is zo simpel als wat. Je moet dat traject aanmaken. En daarna als je denkt van daarna heb ik net meer nodig, of een ooradviseur. Je zet erin om winnen. En nou, wil je achteraan dobberen. Dus je moet alles proberen. En wil je die kennis, of de bemanning, of de boord, of het materiaal, of het ziel, of het tuig, het jedem winnen. Ja, maar waar zie Consisto dan, Pieter? Aan de kant van Ulbe Brandsma, die zei van nee, ik wil dat net. Het is mij van, ja, ik heb een verkeerd gevoel bij. Nou, of zit zo aan de kant van Jalling? Nou, ik ga nou een stapje weer waarom. Ik zoek gewoon dat soort mensen net aan boord hebben willen. Gewoon het betalende mensen net aan boord hebben willen. Dat is het hele verhaal. Daar ben wij gewoon verkeerd mee bezig, vind ik. Maar dat is mijn mening. Ik bedoel, daar ben ik nou mee. Kom ik op één ding. Ik bedoel, zo'n man als Wiebe Kwart. En die ziet als adviseur bij Jenne Woord. Ja. Die man die zei gewoon van toen Gerard me vreeg, vond ik dat een eer. Want ik vond het een eer omdat Gerard dacht dat hij om Wiebe Kwart een goede adviseur hier. Nou, en dat blikt ik een goede zaak te wezen. Maar die man werd er net van betellen. Ik bedoel, ik vind gewoon een punt dat gaat te vier. En dat de maakt. Het kost het dus alleen nog maar geld en dat is dus fout, dat weet ik wel. Maar ik vind gewoon dat er geen betalende mensen op de skippen van de SKS komen maken. Ja. Dat is mijn verhaal. Oké. Nog een oorpunt, Jalling, want was het eigenlijk was binnen het keertsen, het maakt van meer amusement zwaar, hè? De hele keertserij. Als we nou de link lezen, want keertsen en scootjes zijn eigenlijk typisch Fries. Ja. Zullen we dan ook voor het publiek het nog wat onttrekkelijker maatje kennen, het scootjesziel? Nou, ik heb wel iets, ik heb een Heerenveen gevoel, hier. En als ik nou het scootje van Heerenveen zie, dan denk ik nou, om die binding met het Heerenveen te krijgen, mooi, dat zou misschien alleen maar de ziel kennen, maar het pompenblad hard, herkenbaar voor Heerenveen. En daarmee ik het publiek, dat moet wel wat beter eruit komen. Want als je er zou zitten te scannen, maar je aan alle kanten zijn wie... van Haarlingen. Ja, precies. Ja, je moet dat een beetje herkenbaar... Blauw giel. Ja. Maar ja, je mag wel wat herkenbaar van het publiek aan je. Is er enigszins begrip voor opbrengen? Want dat mag natuurlijk net. Tuurlijk, maar er kan betocht worden van hoe kan je. Maar als je liefhebber bent van scootjesiel, dan vind ik gewoon dat net meer hoeft te wezen dan een H. Ik bedoel, dat moet je weten. Als je naar het scootjesiel gaat, boek het verhaal om, dan mag je daar zoveel in verdiepen. Er zijn sindsdorp zoveel magazines en scootjesjournaals en om te beginnen. Dat je zegt van en sites en er kun je alles vinden op. Maar er komen natuurlijk een heel soort vakantiegangers en die denken van heel leuk scootjesiel en die denken de H die is van Huzum. Ja, toch? Nou, ze weten niet waar Huzum blij. Dus nee, dat is exact. Nou, mooi. Ja, goed, maar dat is een detail. En ik vind bij sommige wedstrijden ben wat publieksvriendelijker. Daar moet je wel een chant van. Daar moet we misschien beter op inzetten. Ja. En dan moet de hele route, alles moet daarmee heen. Misschien moet je op dit plak dan wat minder van. Omdat je wel 25.000 mensen gaan zitten. We zullen net wel zwaar van mooi waren. Dat doen we onderhoren bij ter hennen. Want de waarsverwachting die is nou onbaar. Er wordt minder zinnen verwachten trouwens als je hoort. Maar met 24 of 26 of 27 graden zelfs wordt het op een warme dag. Let er op een dag of in een jongkons op een enkele ruin of tongerbui. Een zwakke ontmatige wind draait van eerst naar het eerst naar het noorden. Met een matige wind. Nou ja, goed. Een leuke route, want die moet onderwijs omdraaid worden. Nou, het wordt er allemaal krust. Morgen wordt het een songlijst. Ja, morgen gaan we echt zien.
Daar ging ik al vanuit. Ja, toch? Ja. Heren, tegen dank voor je komst hier naar de Pas Gastenwoud. op het weer Erik echt. Hè. Ja, Mijn ja. en die gaten, het Erik. Het wie een zootje, Klaas. Nee, je moet net minder waardig worden, want je moet de kunstenaar zijn je goed uitkennen. En het toont hem de kwaliteit. Dat maak je wel beloven. Dat is absoluut hier. Morgen dus vanuit Ter Henne. Dan onder ons is de gast hier op de Gaasland Berend Mink. En hij is hier, no-skipper van de hele mannen. Ik zou zeggen, ontaan. Dag.